Had hij niet in de sleutel 24? Gaat er maar eens. Ja? Wat betekent nou een Capian Combine? Dat is leuk. Ja, ik zit weer al in het dorp, zeg maar. En de vreundenploeg van mijn broer die is er ook mee begonnen. En die houden er op een gegeven moment mee op. Die woonden met stapje, die hadden oorambities. Nou ja, en toen kreeg ik de vraag, mijn aantal, zo van, nou ja, wil je dat net wel? Nou, en wij gingen er wel eerder naar, dus zo zijn wij er een beetje inrollen. Ja, wat is dat dan? Wat is de kick? Ja, het grut, zwier, lomp en het feest eromheen. Met je allen leuke dingen doen en naar de wedstrijd daar en een biertje drinken. Komt het al je goed? Ja, dat komt wel heel goed, hè? Wat is die taak, Joert? Heen. Mijn is voor tanken, helpen races, dat is ook heel belangrijk. Dat wordt nog wat weer. De brandstoffen. Ja, dat is Dat heb ik een beetje op reizen, ja. De brandstoffen controleren en een aantal spandiensten. We eigenlijk al jaar eigenlijk ons vakgebied van wie het weer verstand van had. Maar ja, naarmate van hoe je vaak al je zoiets doorgaat en wie ik het dan leert, het op een gegeven moment ik wel. Ja, dat is toch zo, we zijn eigenlijk altijd aan de gang dat we denken van met eigenlijk net een volle yieldkastje met leuk bloeien. Dus het meeste wat we eigenlijk doorgaan, dat proberen we zelf ook altijd te doen. Hier los. Nou, het seizoen dichterbij komt, begint het al je wat serieuzer te worden? Of, Nou, dat wel. Die ene die is zo goed als Klaas, maar die kan rijden. Nou, dan hebben we deze die hebben we grote operaties aan het voeren. Dus ja, het begint nog eigenlijk wel wat serieus te worden. Ja. Speel maar allemaal wel wat in actie. Hast. Hangen. Nee, deze rijdt vandaag niet. We gaan hem gewoon niet. Oh ja, wel even kriebels natuurlijk. Je bent weer even met zo'n winterstap nog weer even een keer rijden. Dat is, dat vind wel even mooi. ja, en dan mag je als een soort proefkonijn als eerste, zeg maar. Ja, nou ik denk dat ik de meeste vlieghoeden met deze machine heb. Dus als dan een test aankomt, dan riek ik meestal eerst een rondje verleven. Nou, ik ben benieuwd. Ja, nou kijk. Krijgt er piekenveld van, hè, dat gloeit. Als je die motor dan op een gegeven moment een iets goed verrot neer, dat het dan een mooi donker gloed had, het brengt een emotie naar boven. Hetzelfde zou je dan inderdaad achter het stuur stappen krijgt voor de start. Dan gewoon die adrenaline die dan even er doorheen komt. Dan moet je, zo'n machine moet je dan in toom houden, maar eigenlijk moet je jezelf ook een beetje in toom houden.